Vandaag hebben we voor het eerst bezoek van de nieuwe staatssecretaris Koninkrijksrelaties en de delegatie. We hebben een goed gesprek gehad vanochtend, eerst persoonlijk, dan met de ministerraad. En daarnet ook nog een presentatie over het landspakket, de acties wat betreft financiën en arbeid. We hebben als Aruba geprobeerd om zo goed mogelijk een indruk te maken. Een eerste indruk is altijd heel belangrijk. Wij stellen de samenwerking met BZK altijd zeer op prijs. De steun die wij uit Nederland krijgen om te hervormen. En ik heb er alle vertrouwen in dat met de nieuwe staatssecretaris ook deze samenwerking voortgezet kan worden. Dank voor het bezoek. Oké. Nou, ook mijn dank voor het gastvrije ontvangst. Eerste keer hier, ook op Aruba. Veel indrukken opgedaan, leuke mensen leren kennen. U heeft zelf aangegeven met wie ik vandaag gesproken heb. Altijd goed om veel mensen te spreken, want dan hoor je ook van verschillende hoeken hoe mensen kijken en denken naar belangrijke onderwerpen die hier spelen. Ik heb een heel goed gesprek gehad ook met de ministers vandaag van uw kabinet. En ik ben heel erg onder de indruk van het feit dat hoe u kijkt naar de toekomst van Aruba. Vooruitkijken, langere termijn, dat is ook iets wat ik altijd doe, ook in Nederland. Ik vind 4 jaar, ik ga nu 4 jaar zitten, ik vind 4 jaar belangrijk. Maar het is nog belangrijker als ik over 20 jaar terugkijk van wat de resultaten waren tussen die 4 jaar en die 20 jaar als ik weer aan het terugkijken ben. Dus hier is dat ook de houding. Dus wat mij betreft veel succes verder. Dank u wel.